Nou, nogmaals welkom. Mijn naam is Jana Sauw en ik ben cultureel psycholoog en ik ben werkzaam binnen het team VGV bij PHAROS. PHAROS is het expertisecentrum op gezondheidsverschillen, maar ook al vele jaren het focal point op meisjesbesnijdenis. En als focal point werken wij eigenlijk vooral veel samen met ketenpartners, waaronder de GGD, EFSAN, maar ook medische beroepsverenigingen. Om de preventie op meisjesbesnijdenis goed te organiseren en ook de zorg voor vrouwen die besneden zijn goed te organiseren. Nou, goed om te zien dat jullie vandaag weer met zoveel aanwezig zijn online. Dit webinar wordt nogmaals opgenomen en is later ook terug te vinden op ons YouTube-kanaal. In ons laatste webinar stelden Jet Bastiani en Lubna Abdul samen de vraag of we wel voldoende internationaal kijken als het gaat over onze aanpak voor meisjesbesnijdenis. En daarin spraken zij over het belang van sociale normen en hoe deze ons gedrag eigenlijk kunnen beïnvloeden. Jet deelde verschillende projecten in Ethiopië en Soedan, waarin er eigenlijk werd gekeken naar hoe die sociale normen omgebogen kunnen worden. Nou, vandaag gaan we het verder hebben over eigen sociale normen, referentiegroep, want we hebben het namelijk over cultuursensitief werken. We hebben het er met z'n allen heel vaak over, maar wat is dat nou eigenlijk? Het helpt daarin om jezelf te kennen, dus je eigen culturele bagage. En daar zullen we het vandaag dan ook over hebben. En tot slot zullen Carina Tap en Helene Koudijs met elkaar in gesprek gaan. Goed, het thema komt eigenlijk voort uit verschillende gesprekken en evaluatie van trainingen, waarin professionals eigenlijk steeds vaker aangeven van ik vind het gesprek toch best wel lastig om dat aan te gaan. Een aansluiting vinden bij de belevingswereld van mensen is soms best wel een klus en vraagt wat van jou als professional. Ik kan me voorstellen dat er aan de hand van ons verhaal wat vragen binnenkomen. Deze worden bijgehouden. En zullen tussendoor en aan het einde worden besproken. Goed, allereerst, we hebben het vandaag dus over cultuursensitief werken. En ik ben eigenlijk wel benieuwd wat jullie ideeën daarvan zijn. Dus ga naar menti.com of scan de QR-code. En daarin kun je deze code ook invullen. En daarin staat een vraag, namelijk wat houdt cultuursensitief werken voor jou in? Die kunnen jullie invullen. Hierboven zie je ook nogmaals de code in beeld staan, mocht het nog niet gelukt zijn. Oh ja, kijk, de antwoorden komen langzaam binnen. Ja, hartstikke mooi. Ik zie begrip, rekening houden met anderen, respect, vragende houding, kijken met een andere bril, perspectieven. Open-minded zijn, nou hartstikke mooi. Ja. Kijk maar misschien. Goed, eigenlijk die woorden die we net zagen al in de Mentimeter, die komen heel mooi overeen met wat cultuursensitief werken betekent. Cultuursensitief werken betekent eigenlijk dat je rekening houdt met de culturele achtergrond en waarde van de patiënt of cliënt. En daarvoor zijn verschillende dingen nodig. En die aspecten die daarvoor nodig zijn, die kun je eigenlijk terug herleiden naar het hebben van bepaalde kennis, vaardigheden en houding. En laten we beginnen met het hebben van kennis. Om cultuursensitief te kunnen werken is het allereerst belangrijk om een breed idee te hebben van wat cultuur nou eigenlijk is. Je hebt kennis over wat cultuur is en over dat cultuur van invloed kan zijn op de behandelrelatie. Nou, meisjesbesnijdenis is een culturele traditie en dat betekent eigenlijk dat het vaak van generatie op generatie wordt overgenomen, doorgegeven en dat dat iets is wat met elkaar is afgesproken eigenlijk. Die traditie die kan heel erg per cultuur verschillen. In sommige culturen worden meisjes bijvoorbeeld al op een hele jonge leeftijd net na geboorte besneden, terwijl dat in andere culturen op een latere leeftijd is.
En ook achterliggende redenen voor besnijdenis kunnen heel erg verschillen. En daarom is het eigenlijk heel goed om een breed idee te hebben van hoe cultuur werkt, hoe een culturele traditie werkt, waarom dat soms zo diep geworteld kan zijn. En het gaat daarbij niet om allerlei culturele weetjes uit je hoofd kennen, maar echt dat brede, overkoepelende idee van wat cultuur is, helpt daarin. Als we het hebben over cultuur, dan bestaan er ontzettend veel verschillende definities. En een van die definities is van Hofstede en Hofstede. En die stelt eigenlijk: cultuur is de collectieve mentale programmering die de leden van één groep of categorie mensen onderscheidt van die van een ander. En wat hier eigenlijk in zit, zijn twee belangrijke elementen. Allereerst is het collectief. Dus het is iets wat met elkaar is afgesproken, wat we van generatie op generatie vaak doorgeven. Maar tegelijkertijd is het ook mentaal geprogrammeerd. En dat betekent dat het ergens in ons hoofd is opgeslagen. En dat maakt vaak ook dat cultuur heel diep geworteld kan zitten. Maar dat betekent niet dat cultuur niet kan veranderen. Dus cultuur is geen statisch geheel. En het is juist heel belangrijk om dat dynamische aspect te blijven zien van cultuur. Op het moment dat we cultuur namelijk niet zien als iets dynamisch, dan kan het zomaar gebeuren dat we wat meer gaan hokjes denken of mensen wat meer binnen een bepaalde onveranderlijke cultuur gaan plaatsen. Dus dat veranderlijke aspect is heel belangrijk. Daarnaast weten we ook dat cultuur kan verschillen per situatie of per levensfase. Dus als je bijvoorbeeld op reis bent, dan kan het zo zijn dat je je veel bewuster bent van je eigen culturele achtergrond. Of dat het per levensfase verschilt. En soms zijn verschillen binnen culturen nog groter dan tussen culturen. Wat we heel vaak zien is dat we, als we het hebben over cultuur, dat we het vooral hebben over de dingen die we kunnen zien. Dus eetgewoonten, kledingvoorschriften, gedrag. Maar juist de dingen die we eigenlijk niet zien, die zijn heel erg belangrijk. En dat kun je vergelijken met een ijsberg. En op de volgende afbeelding zie je eigenlijk de communicatie tussen twee mensen, ook wel twee ijsbergen in dit geval, waarin het gedrag boven water ligt, dus dat is hetgene wat we kunnen zien, maar ook een heleboel aspecten onder het water liggen. Dus overtuigingen, normen, maar ook bijvoorbeeld een wat dieper opgeslagen emotionele dingen, die bijvoorbeeld uit het verleden naar voren komen of transgenerationeel door zijn gegeven. En juist die wat meer onzichtbare aspecten, die zijn heel bepalend voor het gedrag dat we laten zien. Op het moment dat we met iemand communiceren, zoals je hier ook ziet, doen we dat met een bepaald doel. Dus ons bericht heeft een bepaald doel, ook wel de intentie. Maar hoe dat bij de ander overkomt, dat hoeft niet hetzelfde te zijn als hoe je het bedoeld hebt, het bericht. En dat heeft juist heel erg te maken met de dingen die onder water liggen. En miscommunicatie tussen mensen ontstaat dan ook vaak door de dingen die onder het water liggen. Wat hierin belangrijk is, is dat de omgeving nog van belang is. Dus heb je een gesprek bijvoorbeeld bij iemand thuis of voer je een gesprek in de spreekkamer. Dat heeft allemaal invloed op die interactie met de ander. En daarin is het dus belangrijk om niet alleen je eigen, niet alleen de ijsberg van de andere persoon te kennen, maar ook je eigen ijsberg. En dat brengt mij tot het tweede punt, wat ook onder kennis valt. Namelijk, je hebt zelfkennis over je eigen culturele bagage en hoe deze van invloed is op je handelen als professional. Wat vaak onterecht gebeurt, is dat het hebben van cultuur onterecht wordt gekoppeld aan mensen met een migratieachtergrond. Maar niet alleen mensen met een migratieachtergrond hebben cultuur. Cultuur is iets van iedereen. En die neem je mee in de interactie met mensen die je hebt. Dus het is goed om jezelf regelmatig wat vragen te stellen. Wat is mijn eigen culturele bagage? Hoe heeft dit invloed op mijn professioneel handelen? Wat zijn belangrijke culturele waarden voor mij? En wat heb ik meegekregen in mijn opleiding, of vanuit mijn gezinscultuur? Tot slot, het is belangrijk om kennis te hebben over dat een interactie nooit los kan worden gezien van de maatschappelijke context en geschiedenis. En dat houdt eigenlijk in dat mensen hun eerdere ervaringen meenemen in een interactie. Daarbij kun je bijvoorbeeld denken aan iemand die uit een cultuur komt waar jarenlang onderdrukking is geweest, die dit mee kan nemen in de interactie die je hebt. En het is je als professional is het goed om je daarvan bewust te zijn.
Het tweede element, naast het hebben van kennis, is het hebben van bepaalde vaardigheden. Soms hebben we best wel de neiging om heel veel te verklaren vanuit cultuur. En dat wordt ook wel overculturaliseren genoemd. Een veel voorkomend voorbeeld, of misschien wel een bekend voorbeeld bij jullie, is een Turkse vrouw die met hoofdpijn bij de huisarts komt en al snel in het hokje van somatiserende patiënt wordt gestopt. Waardoor de arts zomaar belangrijke aspecten over het hoofd kan zien. Cultuursensitief werken betekent daarom ook dat je in kan schatten wanneer cultuur van invloed is voor degene die je tegenover je hebt. En daarvoor is het belangrijk om bepaalde vaardigheden te hebben die je helpen om dat gesprek aan te gaan. Nou, allereerst stap 1, bouw contact op. Wat we in Nederland soms best wel zijn gewend, is om meteen bij de kern te beginnen. Dus meteen de vraag stellen, zonder eerst dat contact wat meer op te bouwen. Voor mensen die wat meer indirecte communicatie zijn gewend, kan dat soms best wel als een shock binnenkomen. In plaats daarvan kun je ook naar de kern toewerken. Dus eigenlijk eerst het contact en dan de vraag. En wat daarin heel erg kan helpen, is jezelf een kennismaking gunnen. Om contact en vertrouwen op te bouwen, is het belangrijk om een kennismaking te doen. En zeker bij een onderwerp als meisjesbesnijdenis, wat voor veel vrouwen taboe is, een gevoelig onderwerp om over te praten, helpt dat vertrouwen heel erg. Omdat er vanuit dat vertrouwen veel kan worden besproken. En in die kennismaking is het daarnaast belangrijk om goed uit te leggen waarom je bepaalde vragen stelt over meisjesbesnijdenis. Dat je dat niet zomaar doet, maar dat je dat vanuit je professionele rol doet. Een tweede communicatievaardigheid eigenlijk, daar kan het voor helpen om wat meer contextuele vragen te stellen. En dat zijn bijvoorbeeld vragen om de context van degene tegenover je goed in beeld te krijgen. Dus bijvoorbeeld vragen over familieverhoudingen. Wat zijn bij jullie belangrijke familieregels? Wie neemt de beslissingen in de familie? En een tool die hierbij kan helpen, dat is het culturele interview, dat jullie nu in beeld zien. En het culturele interview stelt eigenlijk verschillende vragen over de invloed van cultuur voor je patiënt of cliënt. Het gaat over culturele verklaringen, maar ook over culturele identiteit. Of bijvoorbeeld over hulpzoekgedrag of familie die betrokken is. Een derde punt, als er een taalbarrière is, zet een tolk in als dat mogelijk is. En wat zeker ook in gesprekken met meisjesbesnijdenis helpt, is om samen te werken met een sleutelpersoon, die een hele mooie culturele vertaling kunnen geven in het gesprek en daarmee eigenlijk een brug kunnen slaan tussen de professional en de vrouw. We hebben het gehad over kennis en vaardigheden die nodig zijn voor het gesprek, om cultuursensitief te kunnen werken. En een derde element is het hebben van een open en nieuwsgierige houding. En daarbij zeggen we eigenlijk, het is belangrijk om degene tegenover je te zien als primaire kennisbron van diens leven, maar ook van de invloed van cultuur op diens leven. En die nieuwsgierige houding, dat is zowel ten opzichte van je eigen culturele achtergrond als de culturele achtergrond van degene tegenover je. Het is nodig om een onderzoekende en vragende houding aan te nemen, waarin je niet te veel aanneemt dat je wel begrijpt wat degene tegenover je bedoelt, maar dat je juist door durft te vragen. En dat vraagt eigenlijk soms ook om best wel wat lef en kwetsbaarheid. Kwetsbaar op durven stellen, openstellen. Waarin je je ongemak soms ook durft te benoemen. We zijn soms geneigd om ongemak wat meer uit de weg te gaan, maar zeker als het gaat om cultuursensitief werken, dan helpt het om dat ongemak niet uit de weg te gaan, omdat daar heel veel lessen uit te trekken zijn. Dus wat zegt dat over mij? Wat zegt dat over degene tegenover me? Nou, een mens bestaat natuurlijk uit veel meer aspecten dan alleen maar iemands culturele achtergrond. Iemands identiteit is namelijk opgebouwd uit veel verschillende onderdelen. En een mooie manier om dit te laten zien is met de identiteitscirkel. En deze cirkel zie je hier in beeld. En daarin zie je eigenlijk allerlei verschillende elementen die iemands identiteit op kunnen bouwen. Denk hierbij aan iemands gender, klasse,
beroepsachtergrond of levensfase. En deze verschillende aspecten van iemands identiteit bepalen eigenlijk hoe die persoon in de maatschappij staat. En dat is afhankelijk van de norm, de geldende norm in de maatschappij. Rekening houden met al deze verschillende aspecten wordt ook wel iemands individuele identiteit genoemd, individuele diversiteit en ook wel intersectionaliteit. Dit is van belang om cultuursensitief te kunnen werken, zodat je niet een te eenvoudig of simplistisch beeld van iemand hebt. En daarom zeggen we eigenlijk, cultuursensitief werken staat niet op zichzelf, maar is onderdeel samen met dat stukje intersectionaliteit van persoonsgericht werken. En wat betekent dat nou in de praktijk? Op het moment dat je persoonsgericht werkt, dan heb je aandacht voor het individu tegenover je. Door de combinatie met cultuursensitief neem je daarin ook wat meer de context mee. En door rekening te houden met intersectionaliteit, waardeer je eigenlijk ook iemands individuele diversiteit. Dus op die manier zijn die drie aspecten met elkaar verbonden. Nou, blijven zien van iemands individuele ervaring is ook heel erg belangrijk als het gaat om gespreksvoering rondom meisjesbesnijdenis. Elke vrouw heeft namelijk haar eigen ervaring als het gaat over meisjesbesnijdenis. En het volgende filmpje legt dat mooi uit. Harmful practice is used to control a woman's sexual pleasure, behavior, and her role in society. It risks our health and infringes on our right to choice, to freedom from violence, to freedom from torture, to freedom from discrimination on the basis of sex. It is important to call it by its name. My name is Rose, and I'm a survivor. I'm not a passive victim, but a woman who endured trauma, stood up again, stronger, with a story and a voice with which to speak for myself. This is my story, but it is important to give any other survivor the ability to choose how to speak about her trauma and how to define herself. Words conduct meaning. Words shape narratives. They help us communicate, explain, discuss. A delicate matter must be handled with sensitivity. We should use the right words to empower survivors to speak about it without stigmatizing, without demeaning, and with respect. Let's use the right words to demand an end to female genital mutilation. Zo. Dit filmpje laat eigenlijk op een hele mooie manier zien waarom het zo belangrijk is dat we de juiste woorden kiezen. En dat elke vrouw daar weer een eigen individuele ervaring mee heeft. En die woorden die we kiezen, die hebben invloed of hebben consequenties voor de vrouwen waar we mee spreken. Nou, eerder benoemde ik al dat het bij een gevoelig onderwerp zoals meisjesbesnijdenis erg belangrijk is om vertrouwen op te bouwen. Bijvoorbeeld door een uitgebreide kennismaking in te plannen. Vanuit het vertrouwen kun je heel veel vragen stellen en kun je veel bereiken in het gesprek. En dat zal soms best wel eens betekenen dat je wat moet vertragen in het gesprek. Of dat niet alles aan bod kan komen in het eerste gesprek waar je misschien wel op had gerekend. Dat zal soms ook wel betekenen dat je een wat langer gesprek in zou willen plannen. En daar gaan jullie eigenlijk nu zelf even mee aan de slag aan de hand van de volgende casus. Nou, stel je de volgende casus voor. Je bent professional en nodigt een gezin uit ter kennismaking. En je moet beslissen met welk van de volgende twee gezinnen je een dubbele gesprekstijd in kan plannen. Enerzijds gaat het om een 7-jarig meisje met Somalische ouders, woonachtig in Utrecht. En het tweede gezin gaat ook om een 7-jarig meisje met Indonesische ouders, woonachtig in Utrecht ook.
Neem heel even kort de tijd voor jezelf om te bedenken met welk van deze twee gezinnen je een dubbele gesprekstijd inplant. Stel je nou voor, je hebt de volgende voorinformatie. Dus het meisje met de Somalische ouders woont samen met allebei haar ouders en een broertje. En het meisje met Indonesische ouders woont bij oma. Met welk van deze twee gezinnen plan je dan een dubbele gesprekstijd in? Stel je nou voor dat je nog meer voorinformatie hebt. De Somalische ouders zijn net als statushouders in de gemeente gekomen en de Indonesische ouders zijn hoog opgeleid en spreken vooral Engels. Met welke zin plan je dan een dubbele gesprekstijd in? En dan tot slot het laatste stukje voorinformatie. Stel je voor, het meisje met Somalische ouders komt uit Mogadishu, de hoofdstad van Somalië. En het meisje met Indonesische ouders komt uit Jakarta en haar ouders zijn islamitisch. Met wie van deze twee gezinnen plan je dan een dubbele gesprekstijd in? Nou, dit is een fictieve casus. En uiteindelijk maakt het eigenlijk helemaal niet uit welk gezin je hebt gekozen of met welk gezin je een langere gesprekstijd inplant. Dit voorbeeld laat eigenlijk zien dat we op basis van de informatie die we krijgen en de dingen die we zien, onze beslissingen nemen. En we proberen die informatie eigenlijk best wel een beetje te clusteren. En dat doen we om de wereld om ons heen wat begrijpelijker te maken. En dat clusteren, dat kan er als volgt uitzien, door bij jezelf na te gaan welke informatie hoort bij welke informatie, maar ook wie hoort waarbij. Dus eigenlijk wie past binnen welk hokje. Soms zijn beslissingen die we nemen heel wel overwogen, maar soms kunnen die beslissingen ook berusten op bepaalde aannames die we hebben. En in principe is dat helemaal niet erg om aannames te hebben, zolang je je maar bewust bent van deze aannames. Omdat ze bepalen op welke manier je een gesprek ingaat, maar ook welke verwachtingen je bijvoorbeeld hebt van een gesprek. Nou, bewust worden van die aannames die je kunt hebben past bij zelfreflectie. En de zelfreflectie, ik zei het in het begin al heel even, dat is een onmisbaar onderdeel van cultuursensitief werken. Wanneer je namelijk heel erg focust op het aanleren van bepaalde vaardigheden of het vergaren van heel veel kennis, dan kan het zomaar zijn dat onbewuste ideeën in de weg kunnen staan in het gesprek. En het is daarom nodig om jezelf regelmatig een spiegel voor te houden en je af te vragen, wat zijn mijn ideeën eigenlijk, bijvoorbeeld over meisjesbesnijdenis? Of welke misschien wel onbewuste vooroordelen of aannames heb ik en kunnen deze inderdaad in de weg staan in het gesprek wat ik voer met een vrouw tegenover me? Nou, het helpt jezelf om regelmatig vragen te stellen dus. En een voorbeeld daarvan komt uit de handreiking onderwijsmateriaal vrouwelijke genitale verminking. Dat zijn de volgende vragen. Hoe sta je tegenover VGV? Welke beelden heb jij over vrouwen die besneden zijn? En hoe denk je dat de rol van familie van invloed kan zijn op de zorg voor besneden vrouwen? En op welke manier en in welke mate lijkt jou het in gesprek gaan over VGV anders dan over andere gevoelige onderwerpen? Eigenlijk is het best wel een kritische blik naar jezelf. En dat is ook wat cultuursensitief werken betekent. Je moet jezelf goed kennen en kritisch kijken naar je eigen professionele handelen, naar de invloed van cultuur op je eigen professioneel handelen. Dat past eigenlijk heel mooi bij het idee van cultural humility. Cultural humility is een bepaalde bescheidenheid die je hebt richting jezelf. Het is een levenslang proces van zelfreflectie, zelfbewustzijn en zelfkritiek, waarin je je eigen culturele wereldbeeld, ideeën niet als superieur ziet, maar een open gesprek met een ander daarover aan kan gaan.
En het mooie aan dit principe is dat je het niet in één keer goed en perfect hoeft te doen, maar dat het echt een leerproces is van vallen en opstaan, vragen stellen, dingen leren, waardoor je eigenlijk stapje voor stapje verder komt. Cultural humility en zelfreflectie helpt ook in het beter begrijpen van wat voor jou als professional normaal is. Ik ga heel even vragen aan Ingrid of er in de tussentijd al vragen binnen zijn gekomen. Nou, niet specifiek op wat jij verteld hebt. Dus mochten er mensen zijn die nog inderdaad via de chat melden, nog antwoorden op jouw casus. Maar dat waren er maar een paar, dat was ook niet de bedoeling, hè? Dus je hebt ook uitgelegd dat het niet een antwoord goed of fout was. Oké. Nou, we komen straks nog een keertje terug voor vragen die misschien aan de hand van het volgende gesprek dan naar voren gaan komen. Ik geef graag het woord aan Carina Tapp en Helene Kuiteis, die eigenlijk verder in gesprek gaan over die aannames waar ik zojuist over vertelde. Heel goed. Carina, misschien is het het beste als we onszelf eerst gewoon even voorstellen aan iedereen die hier vandaag is. Wil jij beginnen? Ja, hi. Ik ben Carina Tapp. Ik ben een verpleegkundig specialist in het AZC in Grapen. En ik doe daar de publieke gezondheidszorg asielzoekers. Dus ik zie alle jongeren van 0 tot 18 en hun ouders. Fantastisch. Ja. Ik ben Helene Kuiteis. Wij kennen elkaar sinds kort. Ik ben werkzaam bij Faros als projectleider in het thema gezondheid migranten. En ik ben tropenarts. Ik heb een aantal jaar in landen gewerkt waar VGV een traditie is. En ik werk nu op vrijdag nog steeds in de zorg voor asielzoekers. Het gaat over aannames. Heb jij wel eens een aanname gehad die een rol speelde in de zorg voor vrouwen die besneden zijn? Ja, weet je, je hebt op zich veel aannames, denk ik. Maar waar ik me bewust van geworden ben, is dat ik voorheen heel erg erin zat van ja, VGV is verboden. Mm-hmm. En waarom vindt het dan nog plaats? Zo van, als we nou ouders maar, het is bij wet verboden, ook in al die landen. Dus nou, dat moet gewoon stoppen. Mm-hmm. Terwijl later ontdek je van ja, maar dit, zo simpel ligt het niet. Het is gewoon echt een complex probleem. Het zit zo verweven met tradities, met ideeën over vrouw zijn, over seksualiteit, het gaat veel dieper dan dat. En daarover moet je met mensen in gesprek raken. En dan pas kun je er ook werkelijk iets van boven water krijgen. Mm-hmm. Ja. Ja, ik herken dat wel. Ik heb zelf veel in de verloskunde gewerkt. En ik merkte toch dat ik besneden vrouwen, zeker in Sierra Leone, was bijna ja, 98% van de vrouwen die ik zag besneden. En ik zag hen toch vooral als slachtoffer of ja, verminkt. Ja. Dus voor mij ging eigenlijk, ging het gesprek vaak niet veel verder dan de besnijdenis. En had ik allemaal ideeën over hoe die besnijdenis een rol zou spelen. Maar testte ik die bijvoorbeeld niet altijd. Ja. Dus ik moest er echt op gewezen worden door vriendinnen die uit die context kwamen, zeg maar, dat het besneden zijn, zeg maar, dat het een onderdeel is van het vrouw zijn. Maar dat is al die andere aspecten die voor mij een rol spelen, of voor jou misschien een rol spelen, natuurlijk voor al deze vrouwen ook nog steeds een rol spelen. Zoals seksualiteit of wie je als vrouw bent, zeg maar. En dat het dus niet voldoende is, dat je eigenlijk gewoon een vrouw heel erg tekort doet door te stoppen bij het stukje slachtoffer. Punt, ja, zeg maar. Precies. Ja. Ja. En ik denk ook dat als je de behoefte voelt om dingen te willen fixen, ik weet niet of dat in Sierra Leone was, dat jij dan ook de behoefte kreeg om te zorgen dat ze niet opnieuw besneden werden of dichtgemaakt, ja. Dan ga je al niet meer van de mensen uit van wat hun ideeën en hun waarden en normen zijn. Nee, hè? Klopt. Ik denk dat we soms de neiging hebben om het onderwerp meisjesbesnijdenis terug te brengen tot een heel praktisch zwart-wit verhaal, hè? Ja. En dat we daardoor eigenlijk vergeten dat, eigenlijk zoals ook in het filmpje zo mooi naar voren komt, eigenlijk iedere vrouw ook toch wel zijn eigen verhaal heeft, zeg maar, en zijn eigen manier naar de wereld kijken. En dat door het puur te fixen of alleen maar op het legale kader te focussen, dat je eigenlijk inderdaad ook de deur dicht doet om er echt over in gesprek te kunnen gaan. Ja, ja, ja. Ja. Hoe beïnvloedde dat dan de gesprekken die jij had? Als je zo zwart-wit op dat stukje legaal en strafbaar zat? Nou ja, dan word je een zender.
dan kom je niet in gesprek. Dan ga je zenden van ja, dit mag niet. En weten jullie dat? En ben je daar bewust van? En kom je met de verklaring tegen VGV op te proppen? Maar dan kom je niet bij van goh, hè, wat is in jullie familie traditie? En hoe kijk je daar tegenaan? En als je werkelijk met mensen in gesprek komt, hoor je ook meer. En dan hoor je soms ook verhalen van vrouwen die zeiden: ja, mijn moeder heeft ervoor gekozen om mij niet te laten besnijden. Maar daardoor werden wij uit de gemeenschap gestoten. En komt zo'n vrouw via een omweg in de vrouwenhandel terecht. En dan denk ik: ja, het heeft zoveel kanten. Hè? Het is niet alleen maar van het mag niet en het is bij wet verboden. Het is echt iets wat verweven is in culturen. En sommige vrouwen staan in hun eigen land al daartegen en raken daardoor dus soms ook weer in de problemen. Het heeft effect op relaties. Als mensen hier in Nederland. Alleenstaande meisjes die hier in Nederland zijn, die willen vaak helemaal niet iets daaraan laten doen. Vaak zijn ze zich niet bewust dat al die klachten daar vandaan komen. Maar als je ze daar kennis over geeft, dan hebben ze zoiets van: ho, ik ben nu niet in contact met mijn familie. Dus blijf daar af. Dus ik denk dat dingen soms ook echt tijd nodig hebben. Dat je het ook moet durven laten rusten. Ook moet durven kiezen om te zeggen van: ja, sorry, ik heb nu geen mannelijke tolk. Die zijn helaas ook dunner gezaaid, vrouwelijke Vrouwelijke tolken. tolken, ja. En ja, dan denk ik dan maar een volgende keer. Soms kun je niet alles veranderen en dat hoeft ook niet. Nee. Als een vrouw al besneden is, dan is het toch al gebeurd. En als het gaat over mensen in het AZC, hebben ze nog geen vergunning. Dus zijn ze ook niet acuut terug in hun land om alsnog een kind te laten Nee, besnijden. dat Dus je klopt. Je hebt hebt in de die zin ook tijd tijd. om een vertrouwensband op te Ja, bouwen en ja. gewoon rustig dat gesprek te voeren. Ja, want die tijd heb je wel echt nodig, vind ik. Ja. Ik baal er soms wel eens van dat ik me nu realiseer dat ik dus, doordat ik bepaalde aannames had, soms misschien hulpvragen niet beantwoord heb. Ja. Dus dat ik, doordat ik zo op, nou ja, een beetje vooringenomen mening had, dat ik nu achteraf nog wel eens denk van, goh, had ik mensen beter kunnen helpen als ik wel wat meer open vragen gesteld had? Ja. Herken jij dat? Ja, ik denk ook wel dat het belangrijk is om toch weer elke keer het plaatje terug te winnen van hoe is dit gesprek verlopen of hoe ben ik hierin gegaan. Het is soms ook wel heel lastig om werkelijk in contact te komen van wat zijn. Want jij zit daar, ik zit daar met mijn blauwe ogen en mijn witte snoet. En dan hebben zij ook een bepaald idee van mij. Dus daar die brug moet ook nog geslagen worden voordat je Zeker. werkelijk met elkaar in gesprek kan. En dat vind ik ook wel grappig, ja, dat we soms ook vergeten dat wij niet alleen de ander bekijken, maar zeg maar de ander, hè, de persoon die tegenover je zit, bekijkt jou ook, zeg Ja, maar met ook soms ideeën. aannames of ideeën waardoor je wel of niet zo'n gesprek aangaat, hè? Ja, en ook nog een stukje angst dat je toch iets gaat doen of dat je toch gezag of zo in gaat zetten. Dus je moet echt wel rustig en in vertrouwen met mensen kunnen praten. En je moet denk ik ook echt kunnen schetsen van hè, wat wij hier bespreken blijft tussen ons. Tenzij jij iets meer wil en daar een hulpvraag bij hebt en we iemand anders in moeten zetten. Maar dat is denk ik ook heel belangrijk. Mensen zijn helemaal niet gewend aan de wet op de privacy. Dus ja, hoezo zou ik dat geloven? Waarom zou ik ineens aan zo'n vrouw van alles gaan vertellen? Ik snap dat wel. Dus ook in het systeem, zeg maar, of het grotere culturele systeem, zitten ook nog wel echt verschillen die een rol kunnen spelen in zo'n gesprek. Hey, en sinds jij je wat meer bewust bent van, nou ja, dus dat het belangrijk is om, tuurlijk, hè, zeg maar, de strafbaarheid in Nederland, die staat buiten kijf, zeg maar. Maar nu je wat meer bewust van bent van de context van het probleem VGV, waarin zijn jouw gesprekken nu anders dan toen je net begon? Ik denk dat ik nu inderdaad veel meer de familie erbij betrek. Dat ik echt vraag van, is het in jullie familiegebruik om vrouwelijke genitale verminking te doen? En dan hoor je soms ook van ouders twee verhalen. Dat de een zegt van ja, bij ons in de familie is het nog gebruikelijk. En de moeder zegt ja, ik ben niet besneden, maar heb daardoor wel veel problemen gehad in mijn leven. En dan
heb je ook een mooie basis om daaruit verder te gaan. En ook te kijken van, goh, hey, maar als jullie straks een keer terug willen naar jullie land van herkomst, hoe sta je daar dan in? En heb je in de gaten dat, ondanks dat jij dan niet besneden bent, maar dat dus de familie van je man wel iets bij je dochter kan gaan doen. Ja. En dat is wel, dan heb ik echt het gevoel dat je mensen zelf ook aan het denken kan zetten daarover. Omdat je het ook persoonlijker maakt en dichterbij brengt. Ja, nou, ik denk dat je daarvoor echt in contact moet zijn met mensen, dat je mensen echt al even moet kennen. En dat is dan het voordeel van dat Dat was heel langzame doorstroom procedure, hè? Ja. tegenwoordig. Ja. En dan kom je wel meer op deze gesprekken uit. En dat is soms echt niet bij de eerste, vaak niet bij de eerste gesprekken, denk ik. Nee. Ja, mensen moeten je echt een beetje leren kennen. En jij moet je bewust blijven van, oh, dit is een vrouw die uit een land komt waar mogelijk veel PGV plaats kan vinden. Ja, ik merk zelf, want in de klinische zorg heb je natuurlijk zeker, bijvoorbeeld in de verloskamer of op de polykliniek, heb je natuurlijk ook soms hele praktische contacten. Dus dan gaat het bijvoorbeeld over een blaasontsteking of over de consequenties voor het bevallen als je besneden bent. Dus dan, ik heb soms het gevoel dat ik ook wat praktischer over besnijdenis kan praten. Maar ik merk dus wel dat ik, ja, dat ik meer dingen vraag. Of dat ik meer onderwerpen probeer aan te snijden. Of in ieder geval soms een beetje probeer te kijken wat er nog meer speelt, zeg maar. En dat ik niet alleen maar, nou ja, ook een beetje meer probeer te peilen wat iets voor iemand betekent. Want jij zei het al, soms weten mensen niet eens dat klachten door de besnijdenis komen. Precies, Maar soms hebben mensen wel heel duidelijk dat ze zeggen dat ze bijvoorbeeld elke maand rondom de menstruatie heel veel pijnklachten ja, hebben. En dat ze dat wel doen. Maar dat ze dat toch niet, als jij daar niet zelf niet over linken, begint, dat ze dat nooit zullen linken, zeg ja. maar. Dus ik heb het idee dat mijn, zeg maar, hoe noem je dat? Mijn repertoire, zeg maar, in vragen die ik stel, doordat ik me wat meer bewust ben van dat er meer is, dat het wat uitgebreider is geworden. Ja. En inderdaad, vertrouwen is super belangrijk. Soms komt het niet aan bod, maar soms merk je dat mensen denken van, oh, lekker, wat fijn dat je hierover begint, zeg Ja. maar. En dat het niet vreemd is, zeg Ja. maar. Ja. Want hoe deed jij dat bijvoorbeeld als een vrouw dan bevallen was en die had eigenlijk de vraag van maak mij opnieuw dicht? Ja, en dat mag niet. Dus dat deed ik niet. Nee. Nee, alleen dan heb je natuurlijk wel een prachtige ingang om ook verder te praten over seksualiteit. Maar ik Ja. bedoel, ik kan me ook indenken dat mensen daar dan ook een stuk begeleiding bij nodig hebben. Zeker. Maar wat ik dan belangrijk vond, was kijk, als arts hecht je dan alleen maar, doe je alleen maar het medisch noodzakelijke op dat moment. En dat als er voor, zeg maar, vanwege bloeden of hè, vanwege de situatie nodig is om in te grijpen, dan doe je dat wel. Maar dat is inderdaad wel een reden om een keer het gesprek te voeren over wat het betekent als je opengemaakt bent, bijvoorbeeld na een type 3 besnijdenis. En nou ja, hoe dat inderdaad voelt en hoe dat kan zijn daarna rondom. Gewoon bewegen, plassen, menstrueren, seksualiteit, zeg maar. Maar ik heb ook wel het gevoel dat daar dus weer voorlichting en open voorlichting super belangrijk is. En ook gewoon luisteren wat iemands vragen zijn, zeg Ja, maar. Ja. ik denk dat daar ook nog een deel in moet, Zeker. eigenlijk. Ja, ik denk ook dat je heel veel kan goedmaken door gewoon goed te vertellen ook. En te horen wat iemand wil vragen. Ja. Ja. Wat zei jij nou? Wat zouden nou jouw tips zijn? Want jij hebt ook collega's die net beginnen of die nog niet zo vaak het gesprek hebben gevoerd, of die nog niet zo vaak in aanraking zijn gekomen met een vrouw die uit een land komt waar besnijdenis een traditie is. Wat zou jij als tip willen meegeven? Lastig, maar ik denk vooral proberen niet veroordelend te zijn. Weten dat het echt een ingewikkeld, complex gebeuren is. En dat het niet gaat om jouw oordeel. Dat je het belangrijk is om in contact te komen met mensen. En van daaruit te horen van hoe zit zij, hoe beleeft zij dit? Want het is echt, ja, je moet sluipenderwijs dichterbij komen, denk ik. Ja. En dat kom je alleen maar door, inderdaad, wat jullie ook al noemden, die nieuwsgierig zijn, ook niet bang zijn om vragen te stellen. Ja. Ja. Je moet er wel naartoe kunnen. Je moet Zeker. niet om het onderwerp heen lopen, denk ik. Nee. Ik Ja. denk dat ik
Wat ik een van de belangrijkste dingen vind die ik geleerd heb, is dat je, en dat helpt ook als je in een context werkt waar bijna iedereen besneden is, maar dat voor vrouwen die in die context leven, of die uit die context afkomstig zijn, men weet niet beter dan dat het zo is dat je besneden bent. Ja. Dus van die vragen die ik dan stel, omdat het voor mij niet bekend is, hè, van wat is er anders aan jou? Of kun je eens uitleggen wat er bij jou gebeurd is. Ik denk dat het helpt, zeg maar, dus inderdaad door een beetje verplaatsingsvermogen te hebben, dat je realiseert van, oh ja, voor deze vrouw is dit gewoon de norm. Ja. En dan kun je dat gesprek wat beter aanvliegen. En inderdaad gewoon met veel open vragen en nieuwsgierigheid, Ja. denk ik. En dan hoef je echt niet op de besnijdenis zelf in te gaan, hè, Nee. want dat zou ik absoluut niet willen aanraden als tip, maar wel gewoon voor wat het op iemand voor wat het nu Ja. betekent in Nou ja, ieder je kunt geval. ook vragen van, heb je herinnering aan een Ja. besnijdenis? Want heel veel Eritrese vrouwen weten dat helemaal Nee. niet, want die waren veel te jong. Ja. Dus die weten helemaal niet dat ze besneden zijn. Daar kom jij, dat is een nieuw onderwerp waar jij mee op de proppen komt. Ja. Dus dat moet je je ook bewust wel zijn. Van ja, op welke leeftijd wordt er waar Ja. over het algemeen? Hè? Ook dat is niet altijd zo. Ja. Maar dat maakt wel de toegang tot iemand anders, vind ik. Ja, maar dan zijn dus dit soort vragen, verkennende vragen, kunnen denk ik een hele Ja. belangrijke rol Ja, spelen. dus je moet echt heel veel in je achterhoofd meenemen van. Het kan op jonge leeftijd geweest zijn, het kan heel klein geweest zijn, het kan totale infibulatie zijn met volledig bewustzijn, dat weet je Nee. niet. Nee. Ja, Ja. en aan jou om daar langzaamaan bij te komen. Ja. Ja. En ik denk het allerbelangrijkste misschien wat ik nog wel vind is naast dus dit soort dingen inderdaad en gewoon nieuwsgierig zijn en vragen stellen, is ook om een beetje lief voor jezelf te zijn en ook je te realiseren dat je dit niet in één keer altijd goed kan doen. Precies. Ik denk, jij bent vast vaker heb je de plank misgeslagen, ik dus ook. Ja. En ik denk dan altijd maar ook van, je wordt daar ook weer een betere zorgprofessional van, toch? Door Ja. gewoon, je moet ook ervaring opdoen met Ja. gesprekken. Ja. Ja. Ja, en dan nog heb je altijd weer settingen waarvan je denkt, jeetje. Ja. Ja, als mensen echt zeggen van ik wil gewoon helemaal niks, ik heb heel veel klachten, maar ik wil niks. Ja, dan wil jij wel eigenlijk van alles. Ja. En dat moet je dan ook accepteren. Ja. Totdat die persoon tijd, een beetje informatie proberen toe te voegen met toestemming van diegene. Ja. Mag ik je wat vertellen? Vind je het goed dat? Dat maakt natuurlijk ook al veel uit. Ja. Ja, Ja. en totdat je dan misschien dat iemand uiteindelijk toch nog bij je terugkomt. En nou ja, dat je in ieder geval een zaadje geplant hebt, zeg maar, Ja. voor een later moment. Ja. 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 Mooi. Helene, mag ik daar even op inhaken bij een vraag die ik heb gekregen? Iemand Zeker. Joachim vraagt ook, blijft het dan alleen maar bij vragen? Of kan je ook informatie geven over wat de gevolgen zijn? Ik geef heel veel Ik informatie ook ook. aan vrouwen. En ik merk ook dat vrouwen vaak helemaal niet weten dat bepaalde klachten samenhangen met besnijdenis in het verleden. Alhoewel ik bijvoorbeeld wel Eritrese meisjes die dan Suna hebben ondergaan. Die geven eigenlijk over het algemeen aan dat ze helemaal nergens last van hebben. Ja, wie ben ik dan om daar anders van te denken? Ja, Ja. nou, dat is natuurlijk ook heel erg verschillend, zeg maar. Maar ik probeer inderdaad ook wel altijd wel het gesprek te voeren. Dus bijvoorbeeld recent een casus gehad van iemand die veel last had van vaginale klachten en pijn. Ja, dan probeer ik wel. Dan vind ik het ook wel. Ik leg het niet in de mond, maar ik geef wel aan dat een verklarende factor voor die pijnklachten zou kunnen zijn dat het feit dat iemand besneden is, bijvoorbeeld. Ja, die sluit dus weer mooi aan de vraag die ik ook kreeg van wat adviseer je dan bij veel klachten rondom menstruatie? Ja. Ja, bespreekbaar maken. Want dan nog kan ook pijn bij de menstruatie of pijn als je ongesteld bent, kan natuurlijk door de besnijdenis veroorzaakt worden, maar kan ook door andere klachten komen. Maar je noemt het in ieder geval, zeg maar, zodat, nou ja, dat je maakt het duidelijk dat het een verklarende factor zou kunnen zijn. Ja. Dus denk ik ook wel een belangrijke die soms in de huisartsenpraktijk nog gemist wordt. Ja. Gewoon reguliere huisartsenpraktijk. Zeker, zeker. Ja.
Zal ik nog even doorgaan met een paar vragen? Ja, Zijn jullie er heel klaar fijn. voor? Ja. Nee, er zijn er twee die liggen een beetje in elkaars verlengde. Eentje vraagt: hebben jullie tips om met ouders op school te praten over mogelijk VGV bij een dochter als ze een paar weken op vakantie gaan? Als ze op vakantie gaan en teruggaan naar het land van herkomst. En de andere vraag was: en hoe bespreek je het met jongvolwassen studenten in een klas met studenten die allemaal een migratieachtergrond hebben in het kader van seksuele voorlichting? Het zijn twee verschillende vragen, maar ze liggen wel een beetje qua onderwijs, komt uit deze hoek. Ja, ik kan me indenken dat mensen in het onderwijs daar soms ook moeite mee hebben om dat gesprek met ouders ineens aan te gaan. Maar ik denk dat het toch inderdaad informeren is van wat is bij jullie in de familie gebruik. En komen jullie uit een familie waarbij meisjesbesnijdenis gebruikelijk is? En weet dan, dan moet je ook toch een stuk informatie toe kunnen voegen aan ouders. En ik denk dat je dat eventueel ook in samenwerking met je ketenpartners moet kunnen doen. Daar kun je ook eventueel de KGD bij Zeker. halen om zo'n gesprek te voeren. Ja. Ja, en in het kader van jongvolwassenen op school, we hebben het bij VAROS regelmatig ook wel over het onderwerp inclusieve seksuele voorlichting. Zeker als het niet over één specifieke persoon gaat, zeg maar als je gewoon aan een klas met mensen met een migratieachtergrond onderwijs wil geven, dan zou natuurlijk het onderwerp meisjesbesnijdenis gewoon een onderdeel kunnen zijn, zeg maar, van verschillende facetten van, van seksualiteit en van, zeg maar, lichamelijke ontwikkeling bij jongens en meisjes. Dus het een beetje uit de taboes weer halen. Net zoals andere onderwerpen, zoals je het ook over interseksualiteit kan hebben of over LHBTIQ+, zeg maar, zou in klassen met mensen met een migratieachtergrond zou VGV een thema kunnen zijn voor rondom seksuele voorlichting. Ja. En Petra Wisse vraagt zich af of vrouwen onderling met vriendinnen ook over besnijdenis hebben en de klachten die ze daarvan overhouden. Ja, mijn ervaring is dat ik ik had een groep vriendinnen uit Sierra Leone, wel hoger opgeleid, die heel uitgebreid spraken over relaties, partners, seksualiteit, besnijdenis. Dus ik vond dat wel grappig, want daar zat ook absoluut bij mij een aanname. Ik denk dat dit hetzelfde, deze vraag kun je ook stellen in Nederland over verschillende groepen vriendinnen en verschillende groepen mensen, denk ik. Ik denk dat er sommige mensen zijn die het heel erg bespreken, sommige niet. Ik denk dat het heel erg contextafhankelijk is, ook van je kennis afhankelijk. Maar ik ben dus wel eens positief verbaasd over dat er onderling over gesproken wordt. Maar ik heb ook wel eens gehad dat bijvoorbeeld dat je voorlichting gaf aan een jongvolwassen vrouw over dat haar klachten met VGV te maken konden hebben. En dat zij zei dat ze eigenlijk alleen maar heel teleurgesteld was dat niemand in haar familie had gezegd dat het kon samenhangen. Dus zeg maar, de twee uitersten heb ik wel gezien. Ik weet niet hoe Ja, dat voor jou is. ik denk dat dat. Ik heb niet. Ik weet niet of inderdaad groepen mensen daar onderling met elkaar over praten. Ik weet het echt niet. Nee. Ik denk echt dat het, net zoals Ja. dat het heel erg. Maar net als seksualiteit, ja, wie, hè, Wisselt ook ja. enorm. Ja. Ja. Ik weet niet meer over welk dat onderdeel dat ging, maar. Anita, die hoorde jullie zeggen, dan kun je zo de plank misslaan. En of jullie daar een voorbeeld van hadden. Wanneer sla je nou volledig de plank mis als je in gesprek bent over PGV? Nou, ik denk als je te hard van stapel loopt. En ik denk als je bijvoorbeeld. Ik had een paar keer een meisje waarvan ik echt dacht, ik moet dit gesprek voeren. En ik kreeg het gewoon niet voor elkaar om een vrouwelijke tolk te vinden. En toen dacht ik, ja, dan moet het toch maar met die mannelijke tolk. Nee. Ja, dat is gewoon, dat moet je niet willen. Nee. Alhoewel ik wel een keer een gesprek gevoerd heb, hoor, met een mannelijke tolk. Maar toen heb ik het aan beide partijen vooraf toestemming Nou gevraagd. ja. Aan de man van, goh, ik wil wat vragen stellen over seksualiteit. En aan de vrouw, vind je het een bezwaar dat dit een mannelijke tolk was? En die vonden dat beide geen probleem. Dus het kan Ja. wel, maar dan moet je over het algemeen niet willen, denk ik. Nee. Ja. Nee. Was die Ja, tolk er dan live bij, Carina, of had je die dan nee, het via de was telefoon? telefonisch. Ja.
En hetzelfde is inderdaad dat je bijvoorbeeld als Nederlandse, waar Jena ook over begon, hè, dat je dus met je Nederlandse directheid inderdaad gewoon allerlei koeien bij de horens vat, zeg maar. Terwijl mensen toch liever een soort van zorgvuldige introductie op het onderwerp willen. Dus daar kun je ook wel echt mensen mee afschrikken als het over thema's als seksualiteit, genitaal gebied gaat, zeg maar. Dus dat zijn denk ik wel. Soms kun je dat dan nog wel goed maken, maar soms lijkt het ook wel dat je gewoon een De deur deur dicht dicht wordt. gaat. Ja, en ik denk dat je ook niet. Kijk, het kan een makkelijke, hoe noem je dat, een scapegoat, uitweg zijn om er niet over te gaan praten. Hè? Ik denk wel dat je moet het wel blijven aantekenen. Zeker. Van, het is nu niet gelukt. En ik vind ook, het hoeft niet altijd in een eerste contact. Maar Zeker niet. hou het wel in je achterhoofd dat je het er nog over wil hebben. Of teken het aan in je dossier van, ik moet hier nog over in gesprek. Want juist dat ongemak wat mensen soms kunnen maken, maakt ook dat je denkt, nou, laat maar zitten. Maar dat is natuurlijk niet de bedoeling hierbij. En iemand geeft nog als tip dat de app Say Hi erg behulpzaam is. Ik weet niet of je die kent, Carina. Heb je die ook wel eens gebruikt? Ja, ik gebruik liever geen apps, want ik weet dat veel mensen Say Hi gebruiken momenteel, hoor. En je krijgt soms zulke rare dingen. En waar Ja. je mee moet opletten is dat als je het echt over complexe onderwerpen wil hebben, dat zo'n app toch ook wel de plank kan misslaan. Dus dan is echt een telefonische talk of een talk op locatie echt beter. Maar zeg maar voor praktische zaken of korte gesprekken kan een Ja, vertaalapp best wel ja. behulpzaam zijn. Maar zeker als het over gevoelige onderwerpen gaat, kun je je voorstellen dat een verkeerde vertaling echt heel veel kwaad kan doen. Dus ik zou daar wel voorzichtig ook mee zijn. Ja, ook een tolk heeft natuurlijk last van zijn eigen culturele Zeker. heilige huisjes daarin. Zeker. Ja. Ja, je Vraag kunt is. ook wel van tevoren vragen om tolken die dat gespreksonderwerp makkelijk willen doen, hè? Je hebt wel bepaalde tolken. Soms heb je ook tolken die gewoon weigeren om daarover in gesprek te willen. Oh, dat lijkt me ook lastig. Ja, dat is ook lastig. Ja. Ja, het is goed om dat van tevoren Even te even te checken. checken. Ja. Ja. Valt maag- of vliesherstel-operatie ook onder VGW? Is hier nog een vraag? Dat is meer een technische vraag. Nee, hè? Nee. Nee. Ik viel er net een beetje in, maar ik weet helemaal niet of jullie al klaar waren. Dus misschien hebben jullie nog Nee, vragen wat ik jullie denk willen. dat wij onze belangrijkste punten wel hebben overgebracht, maar we willen graag nog een paar vragen beantwoorden of dingen bespreken die leven. Volgens mij heb ik de meeste wel gehad. Volgens mij heb ik die van Doc Mo is volgens mij al in het verhaal beantwoord. Of je altijd wel bewust zijn dat er iemand een trauma heeft meegemaakt. Of heeft iemand wel een trauma meegemaakt? Heel veel meiden vinden het ook heel gewoon dat ze besneden zijn. Ja. Dus. Ja. Ja, je kan je ook voorstellen, het hangt er ook vanaf in welke traditie het gedaan wordt, hè? Dus bijvoorbeeld in sommige culturen zie je ook dat het een soort van rite of passage verhaal is. Dan nog kan het heel traumatisch zijn, maar dan kan het soms ook een soort van hele wholesome, of hoe noem je dat, zeg maar, een soort, ja, dus als een hele belangrijke traditie gezien worden. Dus het is goed om inderdaad, zoals Carina zei, dan gewoon te vragen van wat dat voor je betekend heeft. Of hoe dat op welke manier je daar over nadenkt of op terugkijkt, zeg maar. Want ook daar zitten weer veel verschillende verhalen. Ja, spelen Ja. verschillende verhalen een rol. Oh, wacht, waar is die? Oh ja, ik weet niet, mevrouw Nobel, of ik weet niet hoe ze voornaam, die vraagt of het starten met de vraag over kinderwens een goede ingang is. Ja, ik ben ook aandachtsfunctionaris nu niet zwanger. Ik gebruik die meestal niet. Wat is haar idee daarbij? Om het gesprek te openen, denk ik, over meisjesbesnijdenis. Ja. Ja, kijk, als ik zwangere vrouwen heb, dan vraag ik het altijd wel na. Maar nee, ik vind het toch aparte gespreksonderwerpen eigenlijk. Maar dat is misschien mijn persoonlijke idee, hoor. Maar misschien heeft zij daar goede ervaringen in, dat weet ik niet. Ik denk dat ze misschien wel weten of daar ook een culturele. Ik weet niet of je nog in bent, Nobel. Misschien kan je jouw vraag nog toelichten. Kinderwens en seksualiteit zijn natuurlijk de nu niet zwanger issues. Ja.
om te achter elkaar te volgen. Ja, ik kan me nog voorstellen dat je het vanuit een preventievraag stelt, van of je, hoe je daarover nadenkt als je een meisje zou krijgen of zo. Maar ik ben inderdaad benieuwd naar de context van de vraag. Misschien krijg je die achteraf nog terug. Ja. Ja, en er wordt nog gevraagd of er een onderzoek is over bevallen en uitkomst van vrouwen met VGV. Nou, volgens mij zijn daar inderdaad wel onderzoeken Zeker. naar gedaan, hè, dat er veel meer risico's zijn. Maar misschien kunnen we dat ook nog opnemen in een welke. Dus denk terug, is dat terug te vinden op onze website? Ik weet niet of die onderzoeken specifiek op onze website staan, maar we kunnen wel eventueel een paar studies even meesturen als mensen dat interessant vinden. Er zijn absoluut onderzoeken naar gedaan. Ja, Volgens mij langdurige langdurige ontsluiting. ontsluiting, vaker een kunstverlossing, vaker een knip. Er zijn wel een aantal dingen die bewezen zijn, dus die kunnen we meesturen. Ja. Oh, ja, Anita zou dat heel fijn vinden voor het onderwijs. Ik weet niet waar Anita onderwijs in geeft, maar volgens mij is hij nog wel op zoek naar een aantal Helemaal dingen. goed. Gaan we doen. Goed. Verloskunde. We komen ook graag een keer langs, Anita, om een keer een lesje te geven. Alright, think back to Jana, toch dan? Ja, Ingrid, hartstikke bedankt voor de vragen. En Carina en Helene, heel erg bedankt voor jullie mooie open gesprek. Ik denk een mooie manier inderdaad om te laten zien wat die aannames in een gesprek kunnen doen en waarom het zo belangrijk is om je daar bewust van te zijn als je cultuursensitief wilt werken. Dus hartstikke goed. Nou, het is alweer bijna 2:30. De tijd vliegt altijd in een webinar. Ik ga nog heel even mijn scherm delen, zodat jullie. Even kijken. Kijk, daar is die. Als er nou nog vragen zijn na afloop, dan mogen die altijd ook nog via de mail worden gesteld. Ik zal zo meteen even de e-mailadressen ook laten zien. Maar voor nu zijn we dus aan het einde gekomen van het webinar over cultuursensitief werken. Op de slide zien jullie een QR-code voor de evaluatie. En deze zal ook nog in de chat worden gedeeld. Vul deze vooral in, ook als je ideeën hebt over volgende webinars of dingen graag terug zou willen zien. En mochten er dan nog andere vragen zijn, dan kunnen deze worden gesteld of aan Helene of aan mij via de mail. Dan nog even een paar laatste dingen. Dit webinar wordt dus opgenomen en hiervan ontvangen jullie binnen enkele weken een link. Mocht je nog een keer terug willen kijken, dan kan dat. En we zullen in die mail ook inderdaad wat materialen toevoegen, waaronder de handreiking en onderwijsmateriaal, maar inderdaad ook wat artikelen die van toepassing kunnen zijn. Het volgende webinar staat gepland op 20 november en deze zal ingaan. Daarin zullen we eigenlijk verder in gesprek gaan over die gespreksvoering en zullen we het hebben over gedragsverandering. Ja, dat was het voor nu. Nogmaals, Helene en Carina, heel erg bedankt voor jullie open en mooie gesprek. En voor iedereen die vandaag als deelnemer aanwezig was, voor jullie ook heel erg bedankt.